Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik heb een shoplog van de DM voor je. Ik zal in deze video ook even uitleggen wat de DM is en mijn ervaring daar. Het was mijn allereerste keer bij de DM. Ik ben bij de DM in Kleve geweest en ik moet zeggen, ik werd enthousiast, dus mocht je benieuwd zijn wat ik daar heb gekocht en wat het allemaal nou precies inhoudt, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee naar deze video. Nou, wat is nou de DM? Voor de mensen die het niet weten, de DM is een drogisterij in Duitsland. En hun verkopen dus allemaal producten, make-up, spullen voor je haar, voor je lichaam. Gewoon eigenlijk alles wat een drogist verkoopt, verkopen hun daar ook. Alleen de prijzen zijn gewoon een stuk lager. Want in Nederland betaal je het dubbele voor de producten die ze hier aanbieden. En ja, dat prijsverschil is best wel groot in Duitsland en Nederland, moet ik zeggen. Ik vond het echt super leuk om daar een keer te zijn. Ik was altijd al heel benieuwd, want ik zag wel eens shoplogs voorbij komen van de DM. Toen dacht ik, oh, dat ziet er best wel leuk uit. Maar ja, ik was er nog nooit geweest. En ja, ik vond het in ieder geval echt heel erg leuk om daar te zijn. En als ik ooit de kans krijg, zou ik er zeker nog een keer naar terug willen. Maar goed, ik ga jullie dus nu laten zien wat ik daar heb gekocht. Ik zal de prijzen zoals altijd in beeld neerzetten. En ja, dan ga ik gewoon beginnen. Ik heb allereerst een spons gekocht van Real Techniques. En die wilde ik al best wel lang hebben. En dat is deze. Dit is een Miracle Complexion spons. En deze is dus ook voor het aanbrengen van foundation. Je kunt hier ook mee contouren. Je zou er ook concealer mee aan kunnen brengen omdat er een punttip aan zit. Nou heb ik zelf net een kleine sponsje gekocht voor de concealer. Maar ik wilde deze al best wel een poosje hebben. Want ik vond deze vooral ook heel handig omdat hij een travel case heeft. Dus je kunt hem in dit doosje opbergen. En toen kwam ik hem bij de DM tegen en ik zag die prijs en ik dacht, wat? Ik had er in Nederland ook al naar gekeken en daar was hij gewoon echt het dubbele qua geld. Dus ik dacht, nou, die gaat sowieso mee. Ik heb ook al een sponsje die speciaal voor poeder, maar deze is echt ook voor je foundation. En daar ben ik wel heel blij mee. En Real Techniques is wel een van mijn favoriete merken, dus die heb ik daar allereerst gekocht. Dan heb ik een body lotion gekocht en dat is deze van Dove, mijn favoriet. Hier zit 400 ml in. En dit is de Tralendus Ritual. Ja, ik kan dat natuurlijk niet zo goed uitspreken, want het is natuurlijk wel allemaal Duits. Hier zit rijstmelk en lotus extract in. Ik ga even ruiken. Oeh! Oh, deze is echt heel erg lekker. Ja, mijn body lotion. Ik had nu de laatste aangebroken. En ik moet zeggen, in Nederland probeer ik ze ook altijd goedkoper te kopen. Door bijvoorbeeld bij een Vibra te kijken of bij een Zeeman. Maar dat moeten ze net hebben. En daar bij de DM hadden ze gewoon heel veel. Dus ik heb allereerst deze gekocht. Maar ik heb er nog eentje gekocht. En dat is deze. Dit is de Verwarrendes Ritual. Dat is deze. Volgens mij ken ik deze al wel. Want ik herken zeg maar het plaatje op de voorkant. Ik zal even ruiken. Ja, deze ken ik al. Hij ruikt een beetje licht naar cacao. Dus ik dacht, nou neem ik gewoon twee verschillende mee. Voor de prijs hoef ik het niet te laten. Dus heb ik in ieder geval weer eventjes twee fijne body lotions. Want ik gebruik elke dag body lotion. Alleen op de sommige dagen gebruik ik zeg maar een body boter. Dat doe ik dan als ik heb gescrubt. Maar normaal gesproken gebruik ik altijd body lotion. Wat ik trouwens wel grappig vind zijn de verpakkingen. Ze hebben zo'n incaping erin zitten. Dus dat zijn twee body lotions. Dan heb ik twee keer mijn favoriete deodorant gekocht. Mijn deodorant gaat hier best wel hard doorheen. Dit is de enige deodorant die mij eigenlijk droog houdt. Voor zover. Ik heb al zoveel deodorant in mijn leven geprobeerd. En deze deodorant is de enige die mijn zweetgeur een beetje kan verbloemen, zeg maar. Ja, ik ben iemand. Ik verzorg me heel goed. Ik was me heel goed. Ik douche gewoon elke dag. Maar
een of andere manier, mijn hormonen die gaan niet helemaal lekker. En daardoor heb ik wel snel last van zweten. Dus ik heb de Ro Rexona Maximum Protection Cream Stick gekocht. En dit is de extra strong variant. Deze gebruik ik nu een tijdje en ik vind deze geur ook heel erg lekker. Deze deodorant is ook echt gewoon een stuk goedkoper bij de DM als in Nederland. Volgens mij betaal ik in Nederland 8 euro. En de prijs die je in beeld hebt zien staan, die heb ik dus daar betaald. Dus daar heb ik ook gelijk mooi 2 van meegenomen. Dan heb ik van het merk Balea iets gekocht. En Balea is het huismerk van de DM. En dit is een intensief repair shampoo met oliebasis. Deze zit in een tube. Ik heb daar ook 2 varianten van meegenomen. Even kijken hoor. Hier zit ook arkanolie in. En hier zit 250 ml in. Ja, mijn shampoo die gaat er ook best wel hard doorheen. En ja, ik moet zeggen, alles wordt zo duur. En ik kom eigenlijk bijna nooit shampoo tegen. Van eigen merk, die dus ook die arkanolie heeft. Daar kom ik toch vaak weer terug op. André Lon. En ik moet zeggen, ik vind die gewoon best wel heel erg duur geworden. Ook die probeer ik vaak bij een Action te kopen. Maar dat is ook niet altijd de variant die ik dan nodig heb. Dus ik was wel heel erg benieuwd naar deze. Ja, ik kan er niet zo heel veel over zeggen. Want alles is Duits. En mijn Duits is dus echt gewoon niet fantastisch. Wat ik hieruit op kan maken is dat het krachtig reinigt. Ja. Ik kan je er gewoon eigenlijk niks over vertellen. Want het is allemaal Duits. Hij is wel siliconenvrij. Er zit keratine in. Ik ga ook even ruiken. Oeh. Hij ruikt echt heel lekker. Dus daar heb ik gewoon 2 verpakkingen van meegenomen om gewoon eens te proberen. Weet je, als het niet bevalt, dan maak je het op en dan zit je er ook niet meer mee. Maar ja, voor hetzelfde gat is het gewoon hartstikke fijn. Dus ik ben daar wel heel benieuwd naar. En ik heb dan ook 2 keer de crème spoeling daarvan meegenomen. Deze zit volgens mij in een iets kleinere, want dit was 250 ml de shampoo. En hier zit dan 200 ml in. Ik had hem liever andersom gehad. Ik had liever dat de spoeling zeg maar 250 ml was geweest, want die gaat het hardst bij mij. Maar die past dus precies bij de shampoo. Ook deze is met arkanolie en heeft dus een siliconenvrije receptuur zoals hier staat. En ja, ik ben hier gewoon heel erg benieuwd naar. En oh, die ruikt ook wel heel lekker. Ik heb best wel veel mensen altijd over het merk Balea gehoord. Maar ik was er dus zelf niet mee bekend. Dus ik ben heel erg benieuwd naar de shampoo en de conditioners. En ja, gewoon de prijs, ja, die is gewoon zo laag. Stel dat het bevalt en ik zou er ooit nog een keer komen, ga ik het zeker inslaan. Want het was echt heel goedkoop. En ja, ik ben gewoon heel erg benieuwd wat het voor mijn haar zal doen. Het laatste wat ik bij de DM heb gekocht. Ik heb niet super veel gekocht, omdat ik gewoon deze dingetjes had ik nodig. Ik had niet heel veel andere dingen nodig. Maar dat is dit dingetje. Dit is van het merk Ebelin. En hier kun je dus je sponsjes in opbergen. Je kunt hem dus zo ronddraaien. Kijk, dan gaat hij open. En normaal gesproken zou je hier ook sponsjes in kunnen doen die je dan mee kunt nemen op reis. Dus kijk, de sponsjes die ik nu heb gekocht, die zou er misschien in kunnen. Die van Real Techniques zijn wat groter. Maar ik dacht, het is wel handig gewoon. Ik ga dan wel niet op reis om hier mijn kleine sponsjes in te doen. Van mijn concealer. Zodat ze niet overal licht te vallen. Dus dat leek me wel heel erg handig. Ze hadden nu alleen deze kleur. Maar ik vond het ook een prima kleurtje. Heb je je sponsjes erin zitten? Draai je hem normaal gesproken dicht. Waarom lukt dat nu niet? Dat heb ik weer. Eventjes vogelen. Hij gaat een beetje zwaar. Ja, je moet dus echt hier aan draaien en dan gaat hij weer zo dicht. Nu open en dan draai je de andere kant op en dan gaat hij dicht. En dan eigenlijk kun je gewoon op een hele hygiënische manier je sponsjes ook vervoeren, maar ook gewoon neerzetten. En dat vond ik wel heel erg handig. En ik dacht, ja, voor de prijs wil ik het gewoon eens proberen, want het lijkt mij gewoon heel erg handig om hier dus mijn kleine sponsjes in te gaan zetten. Dus ja, die vond ik ook wel super leuk.
Dus ik moet zeggen, ze hadden echt gewoon heel veel leuke dingen, ook op make-up gebied. Ze hebben gewoon de merken Essence, Catrice, Maybelline en dat soort dingen. Alleen ze hadden daar nu niet echt nieuwe dingen die ik graag wilde proberen, omdat ik het meestal had. Dus ik had zoiets, nou, dan laat ik dat even voor wat het is. Maar ik ben in ieder geval wel heel blij met de spulletjes die ik wel heb gekocht. En dan waren dit al mijn aankoopjes van de DM. Zoals ik al zei, het was niet superveel, maar ik ben wel heel blij met de spulletjes die ik daar gekocht heb. Ik ben ook eigenlijk wel benieuwd of jij een van de spullen leuk vond of interessant vond die ik heb gekocht. En ik ben ook wel benieuwd of jij zelf al eens bij de DM bent geweest en wat jouw favoriete product is, wat je daar graag opnieuw koopt. Ik ben in ieder geval heel erg benieuwd en dat is dan eigenlijk vooral naar de producten van het eigen merk. Omdat ik bijvoorbeeld al weet dat mijn Dove producten en Rexona producten gaan bevallen. Maar hier ben ik wel echt super benieuwd naar de shampoo en conditioner. En ik ben met mijn sponsje en met mijn houdertje ook gewoon super blij. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om te zien. Nogmaals, mijn ervaring was dus heel positief bij de DM. Ik kan het zeker aanraden, mocht je daar een keer in de buurt zijn, om daar gewoon eens eventjes langs te gaan. Want het scheelt je echt heel veel geld. Dus dat is wel super leuk. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, er staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je een melding zodra ik een nieuwe video heb geüpload. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. En hoop ik je bij een volgende video te mogen zien. Doei!